Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Genesis 26 vers 24. Vrees niet, want ik ben met u, ik zal u zegenen. En het leerwoord komt uit Efeziërs 1 vers 3. Gezegend zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus, die ons met allerlei geestelijke zegen in de hemelse gewesten gezegend heeft in Christus. Een gezegende dag toegewenst.